in huis. Ja, daar zit ze en ze doet het zo mooi. Mag ik het laten zien? Kunstenares. Ja, bijna wel. Dus ja, die is je lekker te kleuren en te doen. Dag schat, wat gaan we doen? Gaan we eens eten? Ja. En wat legt er op mijn bord? Nou, er wordt gezegd hier een aardappel kies met tomaat en basilicum. Oké, nou, we hebben de kaartjes erbij aan. Karin heeft cola en ik heb koffie en ik heb een gluwijn en de dames die leggen er lekker bij. Een hele goede middag, lieve vrienden. En welkom bij een gloednieuwe vlog van Corina en de Beestenboel. Ja, en het is vandaag alweer reeds vrijdag. We leven op de 20ste van de eerste 2023. En we leven om 1 minuut over 2. Ja, ook dat nog. En dan denk je wel weer, wat is dat mens weer laat? Ja, nou ja, ik heb telefoon gehad, et cetera. En nog een keer telefoon gehad. En nog een keer telefoon gehad. Ja, en er is er eentje binnen, in huis. Ja, daar zit ze en ze doet het zo mooi. Mag ik het laten zien? Kunstenares. Hè? Ja, bijna wel. Dus ja, die is lekker te kleuren en te doen. En ja, wat moet ik nog doen met de meisjes uit? Ja, ook dat nog. Dat gaan we zo ook eventjes doen. En als ik terug ben, dan moet ik weer bellen. Ik heb het nog druk. Ja, ik wil eigenlijk die lamp naar binnen hebben. Hoe heet die lamp nou? Ja, van de week wist ik het. Nou ja, in ieder geval die kleurtjes. Ik wil eigenlijk die tafel weer leeghalen. Ik wil die takken doen. Want dan is dat ook weg. Maar ja, dan moet je wel alles weer gereed maken. En weer, kom je weer in een bende. Maar van die bende ga je weer opruimen heen. Ja, dus dat komt allemaal goed, lieve vrienden. Ik zou zeggen, geniet van jullie dag. Maar geniet ook een beetje met ons mee. Dag schat. Wat gaan we doen? Zou ik iets eten? Ja. En wat legt er op mijn bord? Nou, er wordt gezegd hier naast mijn kies met tomaat en basilicum. Oké, nou, we hebben de kaarsjes erbij aan. Karin heeft cola en ik heb koffie en ik heb een gluwijn en de dames die leggen er lekker bij. En kies hoef je ook niet heel erg heet te eten als het maar al een beetje op is gewarmd. Oh. Nou, dan weten we dat ook weer. Ik heb geen verstand van. Iets meer. Nee. Dus ja, we gaan lekker eten. Ik zou zeggen, smakelijk eten. Bon appetit. Nou, en Karin die gaat weer de hort op. En die zien we morgen weer retour. Ja, anders als ik niet ga verslapen, als het niet al te druk wordt. Daarom merken we dan wel weer. Ja hoor. Maar ja, je kan hier nog veilig lopen en rijden, want we hebben hier geen sneeuw. Nee. Nee, helemaal niks. Nee, precies. Nou, man. Dus. Zo goed morgen. Mwa. Doe rustig aan. Ja, dankjewel. En die liggen er ook lekker bij. Dag dames, tot morgen. Doei. Als ik hem niet verslaap. Laters. Later. Doei, doei schat. Doei. Doei. Nou, die gaat weer de hort op. En dus komt allemaal goed. En deze twee meisjes, nou, daar is het ook helemaal goed mee. Hè? Ja. En Elwing. Gaat met jou ook goed? Ja, meisje. Gaat heel goed met jou, hè, schat. Ja. Dus ja, dat dus. Nou ja, ik zou dus met die auto van Karin aan de gang, maar dat wordt het er vandaag lekker niet. Nee.
Wanneer wel, weet ik ook niet. Ik heb de oude troep eraf gehaald en ik moet dus gewoon weer een nieuwe start maken. En dat komt ook allemaal wel goed. Maar ik moet nog een vlog in elkaar zetten. Ik zou de takken van buiten opgeruimd hebben vandaag, maar het was een roetje koud. Wel heb ik die laserlamp naar binnen gehaald. En José is even geweest. Dus ja, dat dus. Ik zal jullie weer even omdraaien. Voilà, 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 voilà. Zo, dan zijn we weer. Ja, José is ook even geweest, maar ook moest ik even bellen naar een bedrijf wat jullie gewoon niks aangaat. Dus ik heb niet gevlogd op dat moment, nee. Dus ja, dat dus. En we hebben samen dus gegeten, dat weten jullie, hebben we ook laten zien. En nou is je de hort op. Dus ja, morgen zien we elkaar wel weer. En ja, ze gaat sowieso gaat ze even met mij mee, want ik moet honden voorhalen. Dus dat komt helemaal goed. Dus ik zou zeggen, lieve vrienden, smakelijk eten, bon appétit en een hele fijne avond gewenst. Ik zou zeggen, tot later. I was a fool. I thought that you loved.